Recordoogst voor Nederlandse wijnboeren, zo jubelde de Rijksdienst voor Ondernemend Nederland in haar persbericht. Maar volgens de Limburgse wijnboeren moet dat toch een beetje genuanceerd worden. Nou, dat is, voor Nederland was het wel een record, maar dat is ook mee te maken omdat er steeds meer wijngaarden in Nederland zijn, dus dan wordt de productie vanzelf beter. Hier was het een vrij normale opbrengst. En daar hebben we het dan over? Een 35.000 flessen. Maar hoe was het oogstjaar 2023 volgens wijnboer Bolle dan? We hebben periodes gehad dat het echt gewoon heel droog was. We hebben ook periodes gehad dat we heel veel regen kregen. Vroeger was het uitzonderlijk als je een keer 60 mm regen op één dag had. Afgelopen seizoen hebben we dat 3 van zulke dagen gehad. En ja, dat heeft toch wel wat negatieve invloed op het verloop, de rijping, de groei en ontwikkeling van de druiven. Wat betekent regen? Nou, op zich regen, je hebt het nodig. Maar als natuurlijk heel veel regen valt op een dag, ja, dan krijg je toch wel wat meer problemen met ziektes en zo. Ja. En ook dat de druiven iets meer opzwellen en dat de trossen dus compacter zijn, terwijl we liever bijvoorbeeld heel luchtige trossen hebben die sneller opdrogen. In augustus had Bolle nog hoop op een heel goede oogst. Ja, toen zag het er heel mooi uit. Uiteindelijk is het ook wel goed geworden, maar we hebben toch wel in september toch wel werk gehad om wat slechte trossen weg te knippen. En dan was het ook wel weer een beetje verlies. Dus de topopbrengst die er leek aan te komen was uiteindelijk een normale opbrengst. Inmiddels beginnen de druivenstokken alweer te ontspruiten. Ja, dat is vrij vroeg, want het is ja, veel zacht weer geweest. Dus de knoppen beginnen wat dikker te worden. Hier of daar zie je, begint het een beetje te ontvouwen. Dat is vrij vroeg, ja. En we hebben vorst gehad. Ja, afgelopen, gisterochtend een heel klein beetje, maar dat is een beetje in de grond aan. Dat heeft nog geen schade gedaan. De knoppen zijn nog zo ver gesloten dat dat best wel iets vorst kan hebben. Ja. De ijsheiligen moeten nog komen. Ja, dat is nog een hele tijd, ja. Dus daar kan nog van alles misgaan. En intussen blijft het aantal hectares aan wijngaarden in ons land nog steeds stijgen. Wat ik gelezen heb, tegenwoordig nu 300 hectare wijngaard. Dat zal nog wel wat doorgroeien. Voorlopig neemt de markt dat nog wel altijd op, want er is nog heel veel vraag naar Nederlandse wijn. De horeca en zo werkt tegenwoordig graag lokaal, dus daar is markt voor. Hoe lang dat door blijft gaan, ja. In Australië dachten ze vroeger ook dat het niet op kon. En tegenwoordig worden er 1000 hectares gerooid omdat ze niet meer kwijt worden. Dus uiteindelijk zal dat ook in Nederland een keer spaak lopen. Maar wanneer dat is, of dat binnen 5 jaar is of 10 jaar, dat weet ik niet. Maar in ieder geval, ik ben al een tijdje bezig. Ik heb een klantenkring. Ik heb een beetje voorsprong op nieuwkomers. Dus ik zie wel wat er gebeurt.